Voor de kijkers thuis ben ik Stefan van Zochel. Ik kom uit Berlicum, vlakbij Den Bosch, waar we vandaag aan het opnemen zijn. Ik ben 27 jaar oud. Ik zing eigenlijk van jongs af aan al. En ik kom vandaag eigenlijk mijn nieuwe cd'tje en album een beetje promoten. Ik heb een nieuwe single opgenomen, De Tijd Staat Stil. De tekst staat voor de vakantieliefdes, vakantieliefde die je in Spanje of in het zonnige buitenland ontmoet. Daar heb je samen een heel leuke tijd op vakantie en ben je verliefd en dan kom je terug in Nederland en dan zie je elkaar vaak niet meer. En dus vandaar de tijd stilzetten. Daar gaat eigenlijk het liedje over. Hij is afkomstig van het nieuwe album Kom Dans Met Mij, waar maar liefst 11 nieuwe liedjes op staan. Deze teksten en meerdere teksten op het album heb ik zelf geschreven inderdaad. Een aantal samen met de producer, maar het grotendeels, eigenlijk bijna alle liedjes heb ik wel zelf geschreven, ja, inderdaad. Ja. Hoe lang ben je al bezig als artiest? Van jongs af aan, toen ik een jaar of 10 was, ben ik eigenlijk gaan zingen. Mijn oma die had me daar een beetje in aangespoord en toen ik een jaar of 10 was, kocht ik eigenlijk mijn eerste microfoon en ben ik op zangles gegaan. En dat heeft zich eigenlijk een beetje voortgezet en in 2007 is mijn eerste single uitgekomen, Vogelvrijheid. En daarna heb ik nog een single uitgebracht, Vanavond wordt mijn avond, die maar liefst 4 weken in de Dutch Chart stond. Van de top 100. Even kijken, dan nu De Tijd Staat Stil. Met daarop volgend in oktober zal het album komen. Officiële release is 5 oktober. Het album wordt dan naar alle radiostations verzonden, geplukt en gedaan. Dus dat is eigenlijk een beetje de planning. Dus vanaf 5 oktober is die officieel verkrijgbaar. Ik zou zeggen, hou de website in de gaten, dan kun je hem ook downloaden. Ik wou net zeggen, wat is die website? De website is Stefan, met een F, stefanvanzochel.nl.